zag zo leuk uit net, met dat tasje en een tuikje wat eronder kwam. Dat is ons liftje. Is dat een liftje? Dat is een liftje van de kleine boodschappen. Mevrouw, kunt je hem nog één keer laten zien? Het liftje. Haal ik eens het liftje laten zien. Het liftje? Dat liftje zie je, dat er ook geen in. Ik ken namelijk alleen het sprookje waarin ze dan zeggen van trek maar aan het touwtje, dan gaat de deur vanzelf open. Nee, zo makkelijk. Wacht, ik doe hem dat taartje brengen. Hoe doen we dat? Moeten we zelf doen. Oh kijk, dan geeft ook nog wat terug. Wie verneemt de boetemode die weken? Dan zit ze hier en ja, dan moet ze toch echt... De grote boodschappen mogen ze binnen zetten. Maar de kleine boodschappen? Maar die mogen niet naar boven komen, niks. We mochten niet bellen, niks. Dus alles was via deze kant. Dat ging hier met. Maar kom je nog steeds niet boeten dan? Ja, hoe mogen we boeten? Sinds een week. En ene keer in de week mogen 2 keer een uur bezoek. Eén persoon. Dus ik heb de eer al gehad. Wat ziet je van elkaar? Ik ben de dochter van hem. Oké. Hoe lang heb je elkaar moeten missen? Fysiek? Vanaf carnaval. Ja, oké. Want de één dochter een best, die is vanaf 14 februari niet meer hier geweest. Honger. Alleen de Net niet honger het. Gewoon staan hebben ze de hand in de nek, want kreeg ze En de Steven ging nog 10 minuten en dan gaan ze naar huis. Ja, dan kan ze beter een lichtstoel hier neerzetten. Hè? 150 kilometer op en neer, ja. Dan die kant doen ze dat, kijk. Daar, stuurtjes en door een deken. Stulken spannen en dan Brengen de kunt sturen met. Want ik zoek hier van alles oversteken en dat is één woonzorgcentrum. Ja, Woning- en zorgcentrum. Woonzorg. maar we wonen nog gehuurd. Oké. Ze zijn nog En de niet onder de zorgwoningen zorg. mogen wel bezoek krijgen alle. En veel mogen het niet. De huurwoningen. Oh, dat is ook schijf. Maar nu wel. Nu hebben we ook toestemming dat verdroet mogen. Maar als we nu door de voordeur gaan, dan moet er een masker om. Onherkenbare boeven. Ja, ik zoek er net ook al hier twee hieren oversteken met een maskertje voor. Ja, ja. Ja, Zo is het even nog, hè? Wie ziet je de tijd doorgekomen? goed. We zijn blij dat we nog met z'n tweeën zitten. Ja. Dan kunnen ze nog spellen doen. Dan kunnen ze met elkaar praten. We doen al weken in één stuk. Iedere keer, 's morgens één spel. Dat is een jokeren kaarten. 6 putjes geven is één spel en de 's middags 6 putjes En geven ik één verlees spel. altijd. Oh, staat er ook wat op het spel? Ja, ja, En dan ga je voor het spel. euro per putje. Oh, dat is grof geld. Mogen taken, ook een beetje geld, zet ze nog het Wat is, als er contant geld gebruikt moet worden, dan... Ja, als ik, ja, klein geld en zo, dat ga je dan met dat ding omhoog. Heb ik gezegd tegen mijn zoon, ik zoek een Om. sponsor, want ik heb niks meer. Oh, zit er bel mij maar. Dus heb ik de vorige week het geld in dat liftje gedaan. Maar ja, dan ben ik ook wel binnen kwijt winter iedere keer. Maar kent je niet af en toe eens een keer een putje laten gaan? Jawel, dat probeer ik. Oh, Wat ik net zeg, dat putje dat is 6 keer geven. Eerst keer iedereen 3 keer. En dan mogen we het eerste putje winnen. En dan na 6 putjes heb ik de euro. maar de lol is er niet minder om. Nee, we lachen over Nee, je het. kunt goed tegen nog Het is verliezen. nog een spel. En dus heb ik dat geld in het liftje gedaan. En 5 minuten daarna had hij het over de bank teruggestuurd. Dat was maar gewoon een grapje, want dat wist ik niet. Ja, dus zo moest je dat dan doen. Ja, Dus die wil ze amuseren. dat is ook vrij aardig geluk. Ja, dat is prima gelukt. De tijd doorkomen. En Ik ben niet blij omdat ze elkaar nog hebben, hè, dat ze van alles nog te doen hebben. Ik hoop dat voor een week dat het gaat soepeler werden, dus dat ook wat meer bezoek toegestangen is. Want ene, ja, die dochter woont in Zwanen, dus die kent hij dan iedere dag als ze aan het werk komt, kent ze even stoppen. Maar die anderen, ja, die komen niet, die moeten overdag werken en die één dochter woont in Best. Ja, een uurtje rijden en dan is het toch wel even goed. Op een gegeven moment stingen ze hier honger. En dan moeten ze weer helemaal dat uur terug. ja. Ja, ja, zo ging dat.
Heb je op andere manieren dan wel contact gehad met, ik noem maar wat, via de computer of zo? Of, Ja, ik kreeg regelmatig foto's doorgestuurd hè, van de kinderen en de kleinkinderen. Van de kleinkinderen naar achterkleinkinderen, zo moet ik zeggen. Oh, die heb je ook al? Ja, bedacht. Ja, dat weet ik toch niet, dat kan ik nog niet zien, hè? 89 Hoeveel? en 85. Dus, Ik moet zeggen, Hoe lang die ze nog zien er duren? nog best vief uit, hè? Heel goed, joh. Wat jij wel nog best wel. Ze die hebben, hè? Je houdt elkaar jong. Ja. Zo zal het maar Zo zeggen. is het. Ja. Zo is het, ja. Hey, en wie was het voor ook als dochter? Ja. Dat contact in één keer zo... Ja, ook niet leuk. Maar ja, we staan hier dan te kallen en zo. En, ja, ik zeg wel blij dat ze elkaar hebben. Hè. Dat ze nog met z'n tweeën de tijd omkregen. En dan staan we een tijdje te kallen. En, ja. Ik denk dat iedereen zich zo maar blijft. Boodschappen. Maar weet? Zeg, had u dus iedere keer de boodschappen? Ja. En die boodschappen, die kent je dan... Althans, de grote boodschappen, die kent je dan binnenzetten? Ja, Die die zet je moeten ze niet- dan in tassen door neerzetten en die brengen ze dan naar boven. Dus dat wordt wel fijn geregeld hier. Maar is er ook een echte lift in dit... Ja. Ja? Ja, ja. Een grote lief, joh. Fijn. Ja. Dat is Maar toch wel ja, goed die mogen geregeld. niet, die mogen niet met de boodschappen binnenkomen. Dus die moeten vanzelf aan de veurter komen halen. In de beginperiode, wie het helemaal gesloten wordt, toen werden die door het personeel omhoog gebracht, die boodschappen, en aan de voordeur neergezet. Ja, dus als veurder is die boven op de gang. Ja. Maar het maakt wel deel uit van het woonzorgcomplex. Ja, dit is Maar AVJ. je hebt zelf geen zorgindicatie. zorg. Nee, we hebben geen zorg. Ze zitten gehuurd. We hebben een gehuurde woning. Een huur- en een woningvereniging. Is het een beetje... hoe lang woont je hier nou? 12 jaar van het begin heeft het gebouwd. Dat was een van de eerste in 2008. Oké, 12 jaar. En toen heb je ook eigenlijk een beetje het leukste plekje uitgezocht. Was, hè? Ja, hebben we. Hier gebeurt altijd wel wat, hier is altijd wel beweging. Ja. Heeft het onderling ook wel een beetje contact met elkaar? Ja, toch wel. Met sommigen ja, maar er zijn veel mensen van die zorgwoningen die komen niet buiten, hè? Nee. Nauwelijks. Voor buren die voor 51 jaar neven gewoond hebben, vanaf onze trouw, vanaf 1957, die wonen nu aan de kant. Ook gehoord. Ook nu. Ja, Zoveel ook. Ja. Dus nu 51 jaar. Ja. Sinds, Weer terug bijeen. sinds die alweer 3 jaar geleden ook hier komen wonen, wonen we weer bijeen. Heb je altijd contact gehouden? Ja, ja. Ja? Nu nog. En dat wordt ook net het adres waar heb je gezet in de bus. Ja, die overleefd. Gezet brengen. Oh, want je ging net even de Ja, weg ik ging in even en de gezet brengen naar hun. Oh, dus dat gedeelte gezet. onze zoon doet hier gezet in de bus. En als je geen moed hebt, dan giet er nog... Ja, en dan krijgen die dat. Maar dat zal nu achterin wel afgelopen zijn, als we weer rood mogen en dergelijke. Dat zijn de meeste letters van Wat gebeuren Loeten. hier met? Ja. Wat gaat er gebeuren hier met wat voor vertellen? Maar dat vinden die niet erg dat ze net deze laatste krijgen. Ja, we nog niet aan. Hey, en waar hebben papa en mama altijd gewoond? Op Zwans is het. Hoe is dat? Als je doorrijdt en dan links, rechts, door is dat. Oh ja, dan weet ik het wel. Ja, Oh, en de zwaan. kijk op de zwaan. Is dat ook een beetje bij het spoor in de buurt? Wie zegt het? Niet. Of het goed is? Kijk op de zwaan. Ja. Is dat niet richting... Wie had het? Nee, het is niet aan de andere kant van de weg. Het is aan deze kant. Oh, het is van nog de aan weg. deze kant van de Rijksweg. Ja. Ja. Maar wel, het is wel een beetje in het groen. Ja, dat is vlak bij de bos. Oké. Ja, dat is zo'n gewoon altijd. En voor ook. En dat is ook elderlijk hoes. Ja. Die boodschappen kunnen voor de familie weer die boodschappen gebracht en kunnen moeten ze dat afgeven en die brengen dat weer op het adres waar het moet zijn. Keertje eraan met de naam. Ja? En dan komt het allemaal in orde.
Ja, dat is het nieuwe normaal, of wie we het dan ook moeten nemen. Hè? Normale. Het nieuwe abnormale. Normaal, ja. Ook de man, dat moet nog wel genoeg weg. Hoor. Ja, ja. Eigenlijk is het ook bizar, hè? Ja. De kan ze in dit geval wat broertjes afkomen geven. Ja. En de kan de mensen eigenlijk niet, of nou nog steeds niet, van dichtbij zien. Zo is het op het ogenblik. Ik vind deze afstand niet zo erg, maar degene die eronder staat, die heeft de handen in de nek. Ik moet net zeggen, ja, je hebt al een manier gevonden, hè? Ik hang. Hangen op de autodeur. Ja, ik ga heel snel ertussenuit, maar ja, dat lukt niet. Nee, daarom liep ik ook verder in de auto staan. Zeg, dit kun je toch weer op televisie worden, het weer jammer. We zijn van de geval. Nou ja, we zenden niks uit wat mensen niet willen. Dat ga je ook weer voor niks. Ja, dan stoppen je ook weer van niks. Ja, hè? daarom. Ja, doe het maar. Hij zit er ook. Heb je trouwens in de omgeving geen coronagevallen, geen zieken meegemaakt? Niet dat voor het weten. Gelukkig niet. Niet dat voor het weten. Dat is al heel belangrijk, Ja. hè? Want ik werk in de thuiszorg en daar heb ik ook nog niet eens met gemaakt. Althans in de familie al heel zeker niet, maar hier in die gebouwen werd ze niet. Hè, maar Dus jij werkt in de thuiszorg, dus... Ik kom bij mensen, ja. Ja, ja. Ik heb nog niet eens met gemaakt dit hè, dus. Maar heb je ook in een hele tijd zonder fatsoenlijke middelen moeten werken? Ja, nu nog eigenlijk. Oké. Ja, dus, maar ik heb maar één cliënt ook die mevrouw heeft gehad dat ik een deuksgevuur doe. Dus Ja. dat doe ik dan. Ja. Ja, Maar dan is het misschien ook wel weer logisch dat vooralsnog dat je afstand houdt met pap en mam. ja. Dat, ik ben dus één keer naar boven mogen komen, ja, maar met een mondkapje op. Ja, dat is gewoon even oppassen.